Hallo, ik ga je laten zien hoe wij aan het sprookje werken. En ik ben vandaag Team Universe en ik ben Bitsaurus, dat zul je duidelijk wel zien, want het zal niet goed gaan. Nou, dit is het sprookje van Team Universe. Het is niet zo belangrijk wat erin staat. Maar eerst zal ik de website van Team Universe moeten downloaden. Nou, hier rechts staat de Clone Org Download. Deze URL, dat is een websiteadres, die kopieer ik naar het klembord. Dan in git bash doe ik een git clone. En dan plak ik daar die URL. Nou ga ik in die folder cd team universe. En nou kan ik het sprookje aanpassen. Ik doe dat op deze manier met notepad sprookje.markdown. Dan krijg ik kladblok en dan kan ik het openen. Ik kan ook gaan naar mijn computer. En dan moet ik naar gebruikers toe gaan. Dus als ik bijvoorbeeld ga naar bureaublad. Dan daar heb ik niet zoveel aan. Maar als ik dan omhoog ga. En dan weer omhoog. Dan zie ik hier de gebruiker John Doe. Dat ben ik. En daar is nu een map in. Met de naam Team Universe. Daar zien we het sprookje staan. Die kan ik openen. Doe ik met rechter muisknop. Kan ik ook doen met Notepad++. Dat is net zo goed. En dan kan ik het sprookje wijzigen. Oké, maar ik gebruik liever vanaf Git, want dat vind ik makkelijker. Maar het is allebei even goed. Nou, het sprookje. Er was eens een draak. Nou, zo zitten de regelnummers voor, dus ik ga de regelnummers weghalen. Er was eens een draak met een meisjesdraak. Daar maak ik één zin van. Er was eens een draak met een meisjesdraak. Oké, er was eens. Dus er waren eens een jongen en een meisjesdraak. Er waren eens een jongens. En meisjesdraak. Punt. En dan moet hier zo'n streepje tussen. Mooi. Ik heb nu het sprookje veranderd. Ik sla het nu op. Ik save het, opslaan. En nu sluit ik kladblok. Nou heb ik het sprookje veranderd. Nu moeten we doen wat we altijd moeten doen. Om die code die nu veranderd is online te krijgen. Dat doen we met git add spatie min min all spatie. Dubbele punt slash. Nou zeg ik tegen de computer, beste computer, oké, alle bestanden gaan we meenemen. En nu moeten we beschrijven wat we hebben gedaan. Nou, ik heb het sprookje verbeterd. Git spatie commit spatie min m van Maria spatie dubbele quotes, die zit rechts op het toetsenbord, sprookje verbeterd. Mooi, dan doe ik git push en dan komt de code online. Nou, je zult zien, want ik wil dit doen als Bitsaurus, dat hij dat niet als Bitsaurus doet. Ik ga nu naar de website van Team Universe en dan druk ik op refresh of F5 en dan zie je dat iemand anders dat heeft gedaan. Hier, Richel Bilderbeek heeft dat gedaan. Terwijl ik wil dat doen als Bitsaurus. Hè, want dat gebeurt bij de jonge onderzoekers dat iemand anders al op de laptop is ingelogd. Nou, de truc die je moet doen is, je gaat naar het Windows menu en je zoekt op Refer. En dan kom je in het referentiebeheer. Nou, daar klik je op. In het referentiebeheer klik je op de rechterkant Windows referenties. Hier zie je staan GitHub. Dat ga je openmaken. En hier zie je wat de computer heeft onthouden van mijn GitHub account. En blijkbaar is Richard Bilderbeek opgeslagen. Nou, we gaan Richard Bilderbeek nu mooi verwijderen. Weet je dat zeker? Ja, dat weet ik zeker. Nou, nu gaan we het sprookje weer wijzigen. En nou gaan we Bitsaurus vanzelf worden. Dat zul je wel zien. Dus, ik ga het sprookje wijzigen. Nou, het pijltje omhoog krijg je de oude commando's terug. Dat is handig. Sprookje. Er waren een jongens en een meisjesdraak. Ze werden verliefd. En gingen samenwonen. Dat gaat natuurlijk heel snel, maar dat kan prima. Ze werden verliefd en gingen samenwonen. Punt. Ik save hem. Dat kan ook met Ctrl-S. Dan staat hier Ctrl-S. Dan weet je dat dat voortaan. Dus afsluiten. Gewoon hier. Nou, nu doe ik weer git add min all. Git commit. Als ik nu git push doe, dan zul je zien dat hij niet meer weet wie ik ben. Hij gaat nu aan mij vragen van, wie ben jij? Nou, ik ben Bitsaurus
Of jij bent Bitsaurus. En dat is je GitHub-naam. Nou, ik heb een paswoord. Die moet ik 1, 2, 3, die moet ik intypen. En nou ben ik Bitsaurus. En ook voortaan op deze computer ben ik nu Bitsaurus. Als ik nu F5 doe, dan zie je dat Bitsaurus heeft dit gedaan. Nou, blijkbaar ben ik nog steeds Richel. Dat is jammer. Dat kunnen we een andere keer wel fixen. Maar in ieder geval kan ik dingen al veranderen. Oké? Als je echt je naam wilt veranderen, dat gaan we nu doen. Dat weet ik niet uit mijn hoofd. Dan moet ik dat eventjes. Nou, in ieder geval, zo kun je altijd inloggen. Zo kun je in ieder geval je code pushen. En hoe je dat precies op jouw naam doet, doen we een andere keer. Oké, hopelijk vond je dit nuttig en ik wens je een fijne dag. Houdoe!